Omwoners hield het verschillende data voorbij komen zien, waarop het werk dienwezen zou. In de eerste onzet zou het augustus hier als vier wezen, maar probleem met de ondergroen, het heien en een bregen die het net volslaan stabiel weer, maken dat onmogelijk. En nu is er weer een nieuwe datum. Augustus stak hem hier. Het was eerst oorlier en toen kwamen we het bij en dat tochten we wel. En toen kwamen we wat bij, maar dat het nou uiteindelijk toch als het 4 uur wordt, dat is natuurlijk wel een heel groot verschil. Het nijswaard van de morgen bekend maken op het provinciehuis. Ondernemer Heijmans en de provincie had lang strijd hoorn hoe waar het betalen moest voor de problemen. De provincie Friesland verschilde dus van mening met Heijmans oer hoe bouwst en waar betelt het wat. Dat ziet in een impasse. En als het er nou net om tinkst, dan laat de bouw 3 uur stil omdat het bij een ruchter de boel aan het uitvjochtjen bist. Dan heeft nog steeds dus de situatie dat je een iepen wond in de stad hebt. De omwonenden hebben er last van. 2018 ben wij het visitekaartje van uw land aan Europa. Dat wil ik net. En ik al voorkom je hier maar wat slimmers, omwenners worden hier net blied van. Vreselijk. Dat we dat nog mij meidje maar dat het zo lang duurt. Dat gingen we net verwachten. De directeur van Heijmans is het net bij het bekendmaken van de nieuwe deadline. Hij meldde middels deze telefoon wel blij te wijzen, maar de duidelijkheid door de kosten en het tijd spaart. Het kost de provincie nou dus 8,5 miljoen extra. En dat het nog een keer misgaat. Het is nou echt clear. Dus wat er nou op het pad komt, dat is voor Heijmans. Als er bijvoorbeeld iets in de groen viest wat bijzonder is, kiest net meer met de provincie Friesland over praten. Wij bepalen hoe dat bouwd wordt, wat ik zo op die robuuste manier. En er komen geen apen en beren meer op het dik. Maar als ze er komen, ben ze voor Heijmans. Er zijn omwoners die vinden dat zij een vorm van compensatie verzinnen hebben. Ik weet ik net hoe dat bad, dat kan in Jild wezen of wat dan ik, maar alles hing het af van hoe dat mij het werk verder gaat. Bijvoorbeeld de gemeentetuin rondom mijn huis heen. Daar ben ik al 2 jaar met de gemeente oer ontsteggeljen, maar zolang het net klaar is met de bouw, weten ze net wat daarmee gebeurt. Dus ja, alles hing het met de bouw te keren. En die klok, die tikt terug.